bembari bino fuma jane kutrowe naliba. Denji valiba deno mani. Mi dogo mami paife. Che mi dogo mami pai. Bembari bino fuma jane kutrowe naliba. Denji valiba deno mani. Dende yere deno sabi. Dende yere deno sabi. Dende yere deno sabi. Bricadoro boa. Dende yere deno sabi. Dende yere deno sabi. Dende yere deno sabi. Bricadoro boa. Mama dende yere yo deno sabi. Dende yere deno sabi. Dende yere deno sabi. Bricamofo ao boa. Dende yere deno sabi. Dende yere deno sabi. Dende yere deno sabi. Bricadoro boa. Mama dende yere ba deno sabi. Dende yere deno sabi. Dende yere deno sabi. Bricadoro ao boa. Dende yere deno sabi. Dende yere deno sabi. Dende yere deno sabi. Bricadoro boa. Dende yere yo deno sabi. Dende yere deno sabi. Dende yere deno sabi. Bricadoro. Ai pate di faxe. Dende yere deno sabi. Vita pa di meki. Dende yere deno sabi. Kalinge. Dende yere deno sabi. Bricadoro boa. Mama bricadoro boa. Bricadoro boa. Vaya con camufo boa. Bricadoro boa. Con panalio boa. Bricadoro boa. Mama bricadoro boa. Bricadoro boa. Indina con mami digo. Indina con mami digo. Con Calibano bradi mami digo. Indina con mami digo. Indina con mami digo. Indina con mami digo. Con Calibano bradi mami digo. Indina con mami digo. Mama indina con mami digo. Indina con mami digo. Con Calibano bradi mami digo. Indina con mami digo. Indina con mami digo. Indina con mami digo. Con Calibano bradi mami digo. Indina con mami digo. Mama indina con mama bogo. Indina con mami digo. Con Calibano bradi mami digo. Indina con mami digo. Indina con mami digo. Astrado de la parte de Indina con mami digo. Con Calibano bradi mami digo. Indina con mami digo. De mata anomi mati. De mata anomi mati. Ala mata no mati. So de por mi alada. De mata anomi mati. De mata anomi mati. Ala mata no mati. So de por mi alada. Mama de mate anomio. De mati vaya anomi mati. Ala mata no mati. So de por mi alada. De mata anomi mati. De mata anomi mati. Ala mata no mati. So de por mi alada. Mama de mata anomi mati. De mata vaya anomi mati. Ala mata no mati. So de por mi alada. Ja, goedemiddag volgers.
Ik wil de groeten doen aan de mensen van Flora, Sranan, Tamega. Ook goedenavond in het buitenland, de mensen uit Nederland, Spanje en over de wereld. Want ik heb opgemerkt dat ik heel veel volgers heb ook in het buitenland en ook veel in Suriname. Ik wil jullie allemaal bedanken. Een goede middag, goedenavond. Ja, het is lockdown. Lock en lockdown. 2 weekenden, no? Lockdown. Ja, daarom ben ik scared. Liever barba, want het is toch lockdown. En iedereen is in lockdown. Ik moest bij draaien poko die voor Gerald tijd meter. Laat zo'n biggie poko man. En Gerald, no man sabe chara cultuur waka. Sranan poko, winti poko. Ja. En mijn man, tak mino draaien poko of mijn brada. Sang o wako amoro sweet passie. Want tenminste, amogo geniet nou. En ik hoop dat ik aan play poko moro vara. En in poko santain draai. Toch? Het zal blijven in ons midden. Want we poko niet dede. We poko etan waka. Eenmaal met ik over Sranan poko. Want mij ben ik al zoveel jaren bezig om een Sranan poko award. Niet speciaal voor Surinaamse muziek. Voor Surinaamse Creoolse muziek of winti muziek. Maar ik praat met heel veel mensen. Als ik 3 minuten mag hoor volgers. En dat Surinaamse liederen ons tot rust brengen. Ons de realiteit wijzen. En dat we nog steeds beleidsmakers, laat me dat keren nou. We zijn maar 500.000 mensen of 1 miljoen met diaspora erbij. Dat u hoorwang, nou na COVID, maar goed. Ik ga zeker 15 tot 20 jaar aantal van de Pokémon zullen dat beamen. Dat Otewan Sranan Poko Award ik kom, dat u eerde man sang met zo'n sweet lobby Poko. Dat je een probleem dat je arkiwa Poko dat chari komt tot rust. Telema furi na Kondre, dat je arki Poko dat je lafu, dan heb trutori dat mij zingen. Maar dat je lafu, ja, dat je lafu, dat je tak ayo na real. En juist de man dat hij une eerde man. Zo tere man dede, en bijna overal zo hoor. Tere man dede, dat we tak jong, ama bede wa boemara, ama bede wa boemvrouwera. Maar we kostding, we taki, we lafuding. En ik zie ook een aantal volgers ook. Tenminste Facebook mensen. Alleen maar negatieve. Zo negatief. Ik weet niet waarmee we daar gaan bereiken. Een keertje volwassen gaan worden om dingen gewoon rationeel te bespreken. Misschien denk ik dat kan hem stop na hier this life. Want dat is opvoeding. Terwijl kost me man en mijn pa. Ik blijf het zeggen. Voor kost me. Ja, dus terwijl maar dede. Dat we beseffen dat soort pokuma bede, soort leider bede, soort politiek bede. Ja. En against dat begrijp. Begrijp. Ik hoop dat de beleidsmaker, ministerie van Cultuur of Onderwijs, nou, want allerlei de ministerie en met een soort apart unit baga. Cultuur of onderwijs. Toch? Tak hoop, mi hoop tak one day do konta to besene tak de man kan doen sangi de pokuman na de poku umafunu. Ik hoop het. En het heeft te maken met, het heeft te maken over alle culturen. Het heeft niet speciaal te maken met Winti. Het heeft te maken met alle culturen. Ik hoop het. Volgens mij tap me ai. Ja toch? Volgens mij tap me ai like Gerald. Tijd meter. Ja, men to respect.
A deze go met aan natuur. A deze yo shi aan natuur o takang ayo. Da ons trefi o shi. Beleidsmakers, ik heb een verzoek. Ministerie van Onderwijs of Cultuur, denk jullie goed over na. Ja, u praktiseert tjuso, gide pokuman Sranan. En like them. Volgers, heb respect. Heb je corona? Ik had het al gezegd in een van mijn programma's van Umuslukbong en vooral te alleen kom ook kring. De wansa bij Cosmi, ja, ooit Marum, Irony, goedenavond. Huh? De wansa bij Cosmi tegen tak met zijn versensani, Luku Seipsa. Luku Seipsa, dan a corona, en Luku omes mij dede aladi. Unaf te kasan serieus, maar regering, ik geef je ook een manager voor die lockdown. Ja. Soms moet je ook als regering weten dat je doet lockdown. Want loma na hustle de my hustle, voor de money. Dus if je doet dat zo sandati, no doe je abrupt. No doe je abrupt. We begrijpen de situatie. Maar gide massa kan sang op een hustle cultuur. En de massa voor money. Dan de massa op een normal libi. Want a gap tussen gudu en a poti. Ik kom morgen piki. Ja. Ik kom morgen piki. En ja, voor een aantal man zei ik te kasan en me grap. Maar kono te kasan en me grap. Regering. Kodo asam chin serieus lek voor saptra wiki. Dat we hier wiki lockdown. Dat we hier wiki smaka hustle. De kan go roko extra voor beide sampota oso. Want alles maar ja zo. Vooral in de buurtelijk flora, Tamenga. En Wallo buurti, Latour, Rango, Geersvleit. Dat Wallo maar de na hustle. De man na demoni. En tere man vindt demoni. Dat de man bij de alisi de brede na gaan sarati. Dus regering. Lukwan vasangading. Van je doe lockdown. Goed voorbereiding. En takanga des mafio. En dan make des mafio play karansa. Want we lom af de few sa die nu regeren nou. Niet allemaal. En play karansa. Volgers. Hier wiki dit is mij bel me. Kom er voorzichtig van mijn takasani, Sarah. Ik moet ook een beetje voorzichtig zijn. Want waloma app me, bel me. Tak varekara briefie. Een vrijstelling brief tak smaka wakano. Of de man van bedrijf. En de constant. De mij karwa man heeft kabinet. Tak aan mijn serie. Een briefie dati. Meneer Perkas. Van de kabinet. Verkoopt brieven voor 3.000 en 4.000 gulden. En mi pode pakiraf mi awaka. Mi pode pakiraf mi awaka ja. En dat bleek. Wacht, die komt zoeken maar dizzy. We hebben. De maaf mi poti 6 man, 7 man, 7, 8, 9 no? Ja. We hebben 9 mensen in kaart gebracht. En de mate serie. Takwa papier, ik kan waka vrij. Je mag go naar je buitenvrouw vrij. Je mag go chillen vrij. En je mag go. Wat ik kan zeggen? Je mag go buiten plaatsen vrij. En zo per kast in ekari. Hier wiki. Nos pansen die ID kaart komen. Kabinet.
president 3,000 golu, 2,000 golu, 4,000 golu. Jongen, dan mij make money, jong. Dan mij make money. Maar al die tijd, wat u pakir af me, wat u pakir af me, dan sen wan de pakir af me na een ID-card. En u paya 2.500, ja. U paya 2.500. Deze apte wan saptori en wan confirmatori. Dan im aba trufatori. En aher san sami luku. De man beschuldigd per kas. Hij kan nemen voor per kas, want zeker per kas voor kabinet. En hoe mark je want to money? Aher money sa de mij teki de IT negi man. Zij hustle op een veld. Zogenaamd. Hij geeft vrijstelling dat de man kan go. Allah say. No one per kas ne tek money. Munde. Dan moet zoeken voor me contact aan meneer per kas die staat in het kabinet. En moet gieden maar aan ning. Dat ik go doen aangifte tegen de man die zie. If I doing of I not doing, dat moet liefje in. Maar zijn een aantal VAP'ers en een paar lichte oranje VAP'ers die misbruik maken van deze situatie. O moet tapu, je ziet me baru, o moet tapu naar de vervoeren, naar de corruptie aanvoeren. Het lijkt dat die corruptie gewoon doorgaat. Gewoon. Het is een normale zaak nu. Corruptie is een wet. Als dat corruptie toch, je mag stelen, wet zoveel, kan je niet poten. Of kan je nou een ISO-norm? Ja toch? Kan je nou ISO-norm? Omus lukbong. Net zo. En wat aantal dem hang. En net zo de de in. De lichtpaars maar bij de paars. Na zo de poren de paars. Misa tantaking. Omdat hij. Na de semman die zie. Sabe de zogenaamde oser. Na een paars. De semman die zie, ego poren die de boom VAP'ers. Die sabe taki. Er zijn ook een aantal nu bij ABOP. De semman dat op poren die ABOP baka. Misschien dat dan met lukudeng. Alla soort RVC lid. De mannen commissaris. Alla soort sani. Mensen, 2020 meteen je want to man. Of moet stop. Of moet stop. Dan moet je bij heersen die zie. Dan accepteer gewoon dat allemaal voeren naar Kondre. Want het is de gewoonste zaak nu. Gewoon normaal, ik kan go voeren. Ja, ik ben van VAP hoor. Maar bij de NDP'er. Maar no tron VAP'er. Maar ja, if na dat de wani. De echte VAP'ers. Ik lees een paar dingen hier, maar ik kan niet erop reageren. Als ik niet onderzoek, mevrouw Lilian. Ik moet eerst weten hoor. Je moet me altijd appen. Volgers, ik heb een verzoek. App me alsjeblieft als je wat hebt gehoord. Of je pai chuku. Of je pai gewas aan diri staan nou juist. Mijn nummer bekend op mijn page. Alsjeblieft. Appen. Want ik ga altijd onderzoeken. Mijn taxan ja zo. Op mijn page. En dan moet ik taxan en moet ik bespreken.
Van meneer Parkas, mijn onderzoeking. En meneer Parkas van het kabinet heeft er niets mee te maken. Dat mi kan tegen. Want mi arki alasani en isabi. We hebben ook een paar experts in ons midden hoor. Ik heb ook een aantal pakira in ons midden. Dus uno takwan san zomaar. En mino takwan san zomaar. Tap mi page ja zo. Daarna terecht mi gwa rechter. Rechter moest film met hem bespreken man. Rechter moest tegen me actie rechter en mi mag film tegen mi gwa rechter. Dan moet leg rechter uit wat aan te zijn. Want iedereen wil iedereen bespreken. Maar te bespreken wat bepaalde man. Dat hij maar at die bron. Dat hij wat chari gwa rechter. Volgers die Yeshua losan heeft sa. Zo mensen ook toen naar corona. De mai. LVV ei mai no. Of na OW als mijn mai. Maar meer land die ei mai. Mijn man begrijpt a heer mai. A heer mai mijn man begrijpt. De mai ala gracie ei kota papasi. Probleem na de wagi say rei. Ha? Probleem na de wagi say rei. Dat nou wante sani. A tweede sani. Samishi ook toe. Dat de man mai wa finstro. Nou pakira mi go onderzoek. Amai kis ala wiki. Tubari no. Kanu verbeter mi des maf koroni. Kanu kan verbeter mi. Kan het DC kan bel mi. Voete mi en van het true. Samen tak jaso. Ala wiki. Tubari oli. Voor mij koroni passie, niet keri passie volgens mij. Het ruikt alleen naar corruptie. Alleen naar corruptie. Want diesel is serie. Diesel is serie. Dadelijk wil blok me. Dadelijk wil blok me. Diesel is serie coroni. Diesel is serie niet keri. Alles zei diesel serie. Dus deze corona van mijn meneer Winter no. Burgervader van corona. Maakt u daar of maakt LVV daar? Wil je dat graag onderzoeken? Wat ik heb vernomen. Dat het diesel wordt verkocht door die meneer. Die elke week 2 vaten krijgt nog. Of elke 2 weken 2 vaten. Want je neemt ook niet op wanneer mensen je bellen. Ik weet niet als ik een verkeerd nummer belt op deze. Maar je moet ook wie Sranan vertellen. Als het niet waar is. Ja? Dus deze corona. Want je bent eerlijk toch? Babyface. Winter. Regering is eerlijk toch? We zitten. Ja, we zitten. Dus, ja. Deze winter. Onderzoek ik hem even. Onderzoek even tractor of LVV. Of naar openbaar groen. Of mijn ministerie hoor, dus er bezig. Naar een krimpassie. Is zo. Dus, dat is eigenlijk president. En dan moet ik een aparte unit. Dat 1 unit in horen streven. Naar een openbare sani. 1 ministerie horen een kring. Naar een 1 minister zei bij Gilanti. Alla ministerie is bij. Alla minister of a ministerie is bij sani. Atra bij een toegolo. Atra minister bij een 3 golo. Alla ministerie is bij wagi. President. Goed bestuur. Openbaar van bestuur. Afvullend ba? A wetkondigen ba? De minister go do this aan de notaris. De DNA let go do this aan de notaris. De go tak ome oso na de jari de abi. President, met actie. Ik kan vertellen wie Sranan.
Ik kan vertellen wie Sranan Sepsa. Ja? Kan ik kan vertellen. Want mijn manchi ete. Mijn manchi ete Sepsa. Echt mijn manchi ete. President. Itak yo seta Kondre. Mek wan presido a inkoop. Centrale inkoop. Beso si karaman, centrale inkoop Suriname. Mek je wat mooi net toch? Mek dape bij alles aan Flanti. Open kring. Wat mijn lieve toiletpapier wat het ministerie 10 golo. Wat het ministerie bij 20 golo. Wat het ministerie bij 1000 golo. President. Check de look of melee. Check de look. Kan je melee? Kan ik tegen wie Sranan volgers of melee? Jaar in, jaar uit. Jaar in, jaar uit. Dadelijk wat taki met taksan zomaar baka. Dadelijk wat feni was rotomi. Ja toch? Was rotomi. Want ik zeg dingen met mijn mond. Of mijn grote mond. Ja? Regering Santoki. Minasab efi sabi sa ipsa na ngayon regering. Takdil en mek na leiding. Takdil en mek top niveau. Waman sa rekar kuli Abrahams. Ama mek deal. Na watramaf alakmar. Ama po autobedrijf. Na nga tumaf abab. Die ene was ook directeur van NVB. Dat de mij 3XL soppie. Dat president. You tegisma. Dat de nom ja met de trofegitaris. Dat de mafio. De na leiding. Na wansa vernietig away. Sa furna away ook to. De semma dat hij zet chucha komitju. De semma dat hij kies no de om een contract. President you sabi. Wat je tegen volk. En wat doet DNA leden of you. Dat er komen nog. Want we moeten een betere pil innemen. We moeten ons buikriem. We moeten geen vlees eten. Toen ik me nog met het. Want mijn arkietje toch. Mijn timing beren toch. Zij zit dat als een trofee-gitaris direct. Mina ja met die moro. President onlange minom ja met die moro. En tussen mina mag ja met die. Dat een mafio zijn 30 miljoen of 45 miljoen. Mi actie maar tangano mina makis papira. Pede pakket go. Smakis de pakket. Om een pakket kost. Wat u kost chotelal. U kost chotelal. Want chotelal zou VAP helpen. En zijn pakket was van mij 150, 175. President, je kon tegen wie Sranan. Om een pakket lever. Om een pakket lever. En smak is de pakket. Wat tanganoi. Mi 24 ay no manchi. Mi 24 ay no manchi per de pakket de. Want de mij zet de strefi. De mij drink extra ay dansi. Dat mi no mag ja meti. Mi nog mag ja doksa meti moro. Mi nog mag ja skapu meti moro. Dat de mafio sabe jump tak was seta Kondre. De mij bord doksa. De mij drink XL soppie. XL mensenvolgers. Dat unu sa me pina. Sa no ma bai. Niet eens a palm de no man drink moro. Daar heb je een groepje die ook bij de NDP was. Die lichtpaarse. Kuli Abrahams de kare. Als zo abe dansen aan pui. Dat pe onder obebong.
Amai dansi, amai chawiski kom. Ama broko NDP tide. A broko alle de paars. Via peers. De me bari. Mine taggi. Ginang kusing. Betegong voorzichtig na de man disi. Sa job of NDP de licht paars wang. Kona paars. Dat we accepteren ete. Dat we 3XL en ete. Nangade, ades amawa tay de abopper serefi. Met de maf abop no job en moro. En die aboppers lenen zichzelf ervoor. De machade serefi. Lek de pakiraf mine shideng. Want de pakiraf mi breni. Ja? Want die bawa wagi. Die first lady. Kantoro. So bren libisma. Huh? Te me bari. Te me taki. Dat Tamara wan chirmi. Tamara wan chirmi. Ay, mi God. Mi wa aksi. Era no, minister Agaiber Singh. De man zei paino. Isap zei da koers no saka minister Agaiber Singh. De samman sabe da pena leiding. De samman zei je pai of de mai kies de money. Dat de mai de bij de dalagi 18 en 19 Agaiber Singh. De man zei paino no de. De mai 3XL sopi. Da fayuwani minister Agaiber Singh. Fayuwani president. Fayuwani vice-president. Taka adaladis musaka di depoti wang. Wie hou jullie voor de gek? Wa eerlijk man, wa eerlijk ondernemer. Uno pai. Uno wan pai. Uno wan pai toch? Uno wan pai. De metaki. De transmo wan wrak nam tapu. Was ze vinden. Tak nanku se tak sani. Mama se no ambos kopu gide. Tak one de no mo, two de no de. One de no mo. One de no mo, era. Dus minister Agaiber Singh, mi loop voor je chana tangado, maar je moest look nga de labari afi. Je moest look nga de labari afi. Want de semman dat hij sabe play lichtpaars naar NDP. De semman dat hij op broko VAP. Dat hij me al tegen meneer Agaiber Singh. No make dat maar doen you. Want we lopen voerman dat dat naar VAP toe. Er zijn een aantal licht oranje. Ja, en we lopen voor VAP. En werk naar de mami. Net bikis wan sani. No actieminister LVV. Bestaat SML nog? Een bedrijf den eten of een serie ba. Wat volgens mij. Sami Volg. SML ne bestaat more. SML ne bestaat moro. Kan je wat volger me kan tegen of SML bestaan? Volgers. Kan je ook vertellen me if SML nog bestaat? Als dit op papieren sana show disi. Want mijn man begrijpt eerst op SML moro. Want volgens mij SML serie heeft na moro giwa hei bedrag de voerdappe. Dus minister LVV heb je daar laten onderzoeken. Want ik heb ook iets gezien. Misschien zijn ook toen dat ik eens voor een maand mee. Dat breaking news. Waroko sang begroot 11 miljoen of 11 punt zoveel miljoen. Aroko geven uit die 17 punt zoveel miljoen. Dat mijn actie misdrijf af. Hoe eerlijk we zijn.
If na money ulop soyo, uno freda natuur no. Uno freda tak walip alasanja no. Uno freda taki yu abib ching no. Of kan ip ching os tuka Amerika. Nanga her corona. Ina si tak nga natuur. En reken af nanga uno. Of den leg oranje, ekolou unanga wan 200,000. Leg van den louding, leg paars. Van de kies den leg paars. Want misschien alla de logo dape toe. Alla de logo dape baka. Den aan VAP, de plein VAP baka. VAP'ers. U kan naartoe borsu de echte VAP'ers. Yoshi e verkiezing kom baka. Me verkiezing kom baka. De usa piki meera. De usa temna demoro usa draya video disi. De usa arki sansam taki unebribi. Usa arki samitaki efano true. Lek fa de fura suisam baka. Suiswa de fur baka. President Santoki takanga de man fiara. En president Santoki yuna pafa Kondre to. Yuna pafa Kondre. En je bent president voor alle bevolkingsgroepen. Alle volk. Yuna papa van Kondre. Met actie yuna nga lespeki president. No mek asantro wan racistis sani president. No mek asantro wan racistis sani. Mi sap sa metaki. Wan love de man se ekot op Facebook. En mine daarom mine share wan los af de man. En me arki ala man. Maar de man se kont op Facebook. President, you must tak na nga volk. Wan loma of you too. E chade sango tapon racistis na tour. President na nga ala lespeki. Tak na nga you volk. Tak na nga ala de man of you. Want you taki, you change VAP. Alle bevolkingsgroepen moeten naar één groeien. We moeten naar één Sranan. En je zou met iedereen werken die een bijdrage kon leveren. Ze kan meenemen naar Sranan. Minoshin next etera president. President. Minoshin next etera. En een her media team fi. Ik kan jagi den gwaren. Ze deugen van geen enkel kant hoor. De man het deug. De man het deug voor no one say. Mitake. A her media team view. Ik kan zenden gwa oso. Of ik zenden kona a academie. Mek de man tek journalist. Techniek voor politiek. President, we hebben nog een lange weg te gaan hoor. Maar ik van me beg you. Voor takaresma. No mek a santrowang racistis sani. Me beg you. Want we loma ekong. Daarom mine roko mina nga de racistis sani. Alama sa koy. Misschien me laten we losma toe. I wisser na groep. Waar racistische uitspraak. In aftro member van beweging. In aftro member voor wisserana beweging. If you apwa etnisch denki of wat takere no racistisch denki, you know de opbouwen bij zijn angasrana, mi verwijder you netjes. Dat je gonna NPS, dat je gonna VAP, dat je gonna percaya luhur of dat je gonna abob. Maar if je wisserana beweging, dan een nationaal denki wabi.
Uno danga corruptie sani. Daarom me lukude nanga forku. Nanga langa forku me lukude. Ay, my God. President, mo actie nanga lespeki baka. Wat verklaring ik kon eten voor een vorige pakket? Voor 30 miljoen of 45 miljoen? Minister Agaiber sing ook al leg uit smaki samoni. En om en upai chotelal of een man sa bestelde om en upai chotelal. Kadena fake news era 2 miljoen upai. Kadena fake news. Dat de man kon verklaren de rest van money go president. Want if je takje bestrijdt corruptie, dan hebben we ook een andere kanaal daar. Ik weet niet wat er daar gaat gebeuren. Of de corruptie al start dape baka. Want overal is er corruptie. LVV corruptie. Dape corruptie. Maar je weet, er is een aanbestedingsreglement. En er zijn uitvoer van 96. President Bouterse bij Kondre de zijn afba. Uroko nanga de zijn. Ministers, uroko nanga de zijn. Wat if uno roko nanga de zijn, dan we kiswa los aan baka. Want je ziet het, een president tapa herbaggers aan. En ik wilde ook meedoen met het baggeren van de Suriname rivier. En ik heb het ook eerder in het programma van me gezegd. Want ik de mensen ook op bagger dape. Hoe kan ik kwam valk mooi deal. Hoe kan ik kwam valk mooi deal. Want go to, lai in Sranan. Dus dat bedrijf op bagger. President. Takanga de man zou kiezen roko. Dus je om go to your family. Era president. Maar president. Mokari ne want je na pafa Kondre to. Ik had takanga minister Riyad Noor Mohammed. Nanga ala de ingenieur. Want sinds mi sabi foto e sungu. Sinds mi geboren mi ere foto e sungu. Vanaf me bigi waka na foto e sungu. Maar je hebt na Swiet wan fasan disi. Wallo young boy sta studeer af. Wallo man sta studeer af de naar Holland. En de man studeer af ontwatering. Dan met actie misdrijf af aan ministerie van Openbaar Werken. De man los een probleem ete op. Luku van foto's moet idee. Dan een minister Riyad er. Maar minister Riyad, je hebt mensen die daar als directeur zijn 10 en 15 en 20 jaar. Je hebt ook directeuren van ontwatering 10 en 15 jaar daar. Je hebt bijna 1000 beleidsadviseurs. Minister Riyad. Gaan ze met een oplossing komen? Komen ze met een oplossing? Of gaan we zo verder met je beleidsadviseurs en je directeuren die ook corrupt zijn geweest en je onderdirecteuren? Want er wordt nog steeds geen onderzoekingen gedaan. Je hebt geplaatst dat is er wat toesangwa PG en misap dat PG en na PG voor dat door een PG en last dape een pressie. Volgens mij was het een sinkhole dape. Era minister? Dus minister heeft de sang midoro ook toe dape. Maar misabi tak wan sinkhole dape. Minister Owe. Dus is er een lotori gwe. Maar jere no, met de tor openbaar. Gaan we die dingen van Chot kan onderzoeken. Gaan we Chot kan zo laten. Ja toch? Want we houden van corruptelingen. Weet toch? Wat uno moest tayo bere. President tak uno mag ja meti. Ja weekend of alamu walezi. Toch? Minister. Maar je en ja ala de meti. Of je ja ala de steak. Is dat toch? Maar chipoti man no man paye.
En een foto uit Tansumu, 100 jaar ba. Maar oplossing no, maar koite. Nanga alle de 1000 beleidadviseurs. Alle de 1000 beleidadviseurs. Na de beleidadviseur tegen jou. Tak in bagger Sranan liba 4,5 meter. Mi wan sabfa. Mi wan sabiera. En wat tegen minister. Mi hoor me bezig na een project die zijn. Dus tegen kon een gedegen document, kon een gedegen argument, taksani sa isabiera. Aka trusuno demorara, sabe krima a fargel funu. Isab dati, minister. You sab a hardheid van aliba. Isab om een meter ade. Isab om een lach toko de, minister. Isab a gesteldheid van toko sa de dape minister. Mim tegi you moro over asran aliba. Kadeka pa mi de satelliet kosten. Om ik kan tegi bijna om een kilo go to de in een ring van aliba. En ik kan tegen je rekenen uit om een nou kost er minister. Want ik tegen je wel eens bij de ingenieur of dat me poten mi bakasaka. Ik tegen je toch. Dora kofe a briefje nog bij maar briefje kon. A briefje kon ayuete. Dus minister, minister pay je me op een 4,5 meter. Want we regeren bij tak ook toe ta sambo a fargel bo deno dat de container bo saka prijs. De prijs o saka. Wel jere no. Kadeka taka minister fu HI. Tak no one prijs no mo saka. Wis idika her Sranan libi 20 meter gwa grond. Ere minister. Dus minister Riyad. Bigi luku de corruptie sa no na Nikeri. Bigi luka a Suriname rivier. Zij ubestee uit. Zijn een werkelijke kostprijs. Want moet tegen een ministerie a heer aanbesteden in klopt. De man zijn met elkaar aanbesteden. Zijn nog in de jaren 40. No one out of the box denken. No one innovatief denken. Dat je nou, kan ik take de student voor PTC college. Of met ik want to studenten zijn, hij stukken grondweg en waterbouw. Dat luister naar leerlingen. Ik ga jullie niet tot beleidadviseurs maken, maar je moet SVAP worden hoor. Dan ga ik je beleidadviseur maken, minister Ria. Kan ik gaan gebruiken de student, dat je alle de beleidadviseurs figuur. Dat kan bij de student, want tegemoetkoming. Dan kunnen ze je beter advies geven. Want mino geen gratis. Want mijn satellietkosten zijn duur per jaar. Met de ingenieur vertel je om mijn kanalen uit dikkie. Alleen maar waste capital. Alleen maar politieke vriendjes. Alle de man. We gaan een biggie lange boom. Dat we dikkie. Zo rotzooi rommel we doen. Jaar in, jaar uit. Minister Riyad Noorman, ga je zo verder gaan als je vorige collega's? Komt er een verandering in? Huh? Komt er een verandering in? Jong, ik denk dat ik president Santoki betaktak op een Vision 2020. Alles gaat gewoon door. We gaan weer pakketten verdelen. We gaan weer graven. We gaan weer wegen. Jonge minister, look van hoger uit straat. Wat kost 3 pakken cement en een paar wees of fabrikare basecores? Je mag samen itap alle de chiolo. Want akkoord als dat uno sapsana dati. Ja toch? Want ik had jullie ook gegeven. Wat kost het?
Wat kost een berm schaafmachine? Tak watra nesse asfalt. You know sabi? You know tak watra namoro bigi feyati voor asfalt? Alle de ingenieurs zei adape sa furo me jari. Hij tekent de contract en hij zegt notro. Taka roko aan een 1 miljoen. A roko na 300.000. Maar telek de no nyang. De netap de mofo. Want ze moeten blijven om verder te tekenen. Minister Riyad Noor Mohammed. Want je wil gaan baggeren. Maar je hebt echt geen verstand ervan. Praat met me. Praat met me. Want je hebt geen verstand. Echt. Mi denk je maar verstand, jongen. Huh? Mi denk je maar verstand. Isabi? Ay, mi kare, jongen. Even hoor. Mi tega maar zo'n sani. Oh, ay. Ga je zo appen. Ay. Dus jere. Zo lees me denken. Is dat met tegen bepaalde man. Yap traman sego soso na skoro. Yap traman sego gratis na skoro. Volgers kan ook aan pikamara. Yap traman sego gratis na skoro. E yap traman sego soso na skoro. Minister Riyad kan niet begrijpen sa metaki. En mi tege, mi saptak uno ma takangami. Mi saptak uno ma takangami. Want te metaka waarheid dat direct mi no boom. Want we play wan bigi takusap alasani. You go last on my money. You go last on my belasting money. Wan project sane kost niet eens 7 miljoen of 60 miljoen dollar. Dat we go make money baka. Want dat regering, hoe tak de be voeren toch? Tanga no nox mino manchete. Ik kan nog niet zien. Sranan kan nog niet zien. Minister en beleidsmakers, hoe tapu er. Want als asap taki agesta kwantu politiek man zij doet politiek. Na soso de guascoro. Na soso de guascoro. Trabajo gratis, maar trabajo soso na scoro. Soso. No na een nieuw techniek. Na een nieuw systeem. Uwa ko low libisma. Uwa ko low Sranan. Uwa ko low aladesma. E tussen dat kan de prinses Toki no sta van we furu. Van we manipuleer voor furu. President. Chenchara. Ik kan kijken naar maar. Voor mij kan beter me kwa zaken kabinet. Beter me kwa zaken kabinet president. Die kan voor vroeg de verkiezing. Wanneer een systeem zou dan nou. Anoluk. Anoluk era president. Want dat furu egodoro. Er wordt gewoon. Yo, de mij voeren gewoon, joh. De mij voeren gewoon. Gewoon de mij voeren, joh. Yo, met dat herhaal, joh. Want je tak bepalen sani. Maar ja, mensen, volgers. Daai. Sranan? Daai. En voor not daai. Dat useri voor 2025. Useri. Dat is semman sabe dat licht paars. Dus de semman tro licht oranje. De semman dat over niet te goed baka. Wil ik Sranan? Daai. Maar goed. Beste volgers, jongen,
We hebben een jarige vandaag, joh. Mijn Matti verjari. En ja, wie is jarig? Wat biggie Pokémon toe, hè? Staffy Ruben Muringen. Hey, Staffy. Alafasi, brada. Alafasi, mi Pokumati. Sensation. Modra Poku Jaman, die. En dan zijn we bijna de einde. Maar ik moest hem niet vergeten. Na mijn Poku, brada. En Staffy Muringen is jarig. En voor iedereen die vandaag jarig is, zou ik zeggen, happy birthday. En die alasma naar Poku DC. Ja? Hip hip hip. Staffy en alle jarigen. Bam bam bam. Ula mati, Kondre. Hey TV, power brother. Kom binnen Indian. Staffy, happy birthday, my brother. Valk lobby. Ik hoor dat ik kon snel naar Sranan baka. Ja, ik kon snel naar Sranan. En Juna lobby baka. Mensen, laatste boodschap. Regering. Daai. Lek van mi taki. 24 mong. Dan mino hoor rekenen ng aning. Mino hoor rekenen ng asma. Dan mi otak alasani. Dan mina trobi. Met tas kaf utak de fout sa we meki. Maar if de voerman dat na VAP, want de play VAP'ers. Nou, een aantal ministers zijn werk mee naar de man toe. Want money uit taki. In plaats van horen bezig van hoe ik kan epusrefi. In plaats van horen bezig van kan zetten Kondre. Dat gerstak u potis mano. Zij zet den schrefi. Dan zet den familie president. Dat na afspraak zou je meki naar de Sranan volgen. Dat na afspraak zou je meki naar de Sranan. Dat in een tegi tak so setting. Anote trouwen drink XL sopi. Dat trouwen na man drinken chimpalam. Want aan mijn picker, aan mijn lauw, aan mijn denki van ons banyata mara game ching. President. Lukuyu Sani, president. Volgers, ik wil jullie allemaal bedanken om dit te volgen. Blijf deze video sharen alsjeblieft. Laat het gaan zoveel mogelijk. Praat aan video die zie. Share mijn page. Iedereen die mij ook shared wil ik ook bedanken. Zoals mij vergeten. Er zijn zoveel dingen die je moet zeggen soms. En laten we elkaar respect hebben. Laten we elkaar niet laten uitspelen. Door alle soort uitlatingen. Want het brengt ons nergens. We hebben één doel. Om Suriname weer goed te maken.
om een wisranang te maken. En voor nabat doel dat hij. Nou ja, dat tegen meer. Ja, dat hij dan naar kusing. In afko life more, dan mogen prani, mogen kwek mi foru, met de valk rusten. Ik heb niet veel nodig. Een man natuurlijk te gaan mee. A deze min go na me go. Nagi uno me feti. Want mina next is suku. Mina lobby me suku. En mi wan Swiet Sranan. Era? Dus, volgers, blijf deze video sharen. Ik wil, ik zie Rita. Ay, Rita, mijn echte volger hoor. Je hebt een aantal goede volgers. Rita Rutsch. Ook voor u. Ja, blijf weer sharen mensen. Lobby. Ik meld vooraf als ik weer live kom. Want je sabi, nu is het weekend lockdown. En ik wil zoveel mogelijk aan mijn regels van de wetten. Ja, want ik ga weer vegetarisch zijn. Minonya met hier. Dus de president geeft aan. Kan de president kan zeggen wat doksa give me toe. Dan kan ik tegen wat doksa van president. Sa boring give Sranan. Dan kan je ook aan jama doksa. Maar moet ik vegetarisch, want ik moet sparen. Want ik moet ook voor mijn verzekering betalen. Dat is ook 9000 zoveel. Ik moet ook voor benzine betalen die verhoogd is. Ik moet ook betalen voor mijn autoverzekering. Ik moet ook betalen voor mijn schoolkinderen. Ik moet ook betalen voor mijn diabetesreis. Ik moet ook betalen, extra betalingen voor mijn keuringen. En ga maar verder. Wij als Sranan houden heel veel rekening. Trouwens, jij was strati, trouwens, doe alles aan de proberen, president. No mek a consofara. Tak mikari Sranan voor was strati era. En mine was strati go knapu. Er zijn andere manieren. Dus president, we tayu bere, we trouw vegetarisch. Maar barde man vindt zij 3XL naar leiding. Zij ik kies money, zij even hoog haar koers. De man verhoog haar koers. Want de geven een bepaalde cambio voor brok haar money. En wat de tonnen geld onverantwoord verwisseld. Tegen hoge koers, minister Agaiber Singh. We weten het. De pakiras weten het. De trama ati ei brudu sadeshi. Want de a brudu o spat na ufesiera. Maar goed volgers. Blijf jullie sharen. Nog bedankt om mij te volgen. Full lobby. Hey Stoffie brada. Full lobby. En al mijn volgers. Lobby. Goedenavond. Boa tarde. Ja, want ik heb ook een aantal Braziliaanse volgers, heb ik opgemerkt. En de Surinamers, Utambo, Lobus Refi. Ja, Goluku, Sawikide. Satis kan. Hai boy Satis. Lobby era Satis. Anil goedenavond. Merlin Baldwin, be safe, thank you. Come on, bia. I want to see me there. Harry Lera's, ik ga je ook zeggen waarom. Volgende programma, Milobatori. Ja? Was ik zo wonder tijdens de vorm? Ik ben altijd wonder geweest. Maar ik ga je antwoord geven hoor. René, dankjewel. Rita, same to you. Protecta met corona. Hai Graag, Wasiman. Hoi! Hai! Que me era mais grande.
Alma. Sote bari kubakade. Mira machkre. Azute yo trebu yo mitima. Yuna kakati. Sandra Simpson. Para platura o Graag, man. Kapora latur. Latur kiwe. Mama sineke. Ya korogadu. Samisho, samisho. Irma Kuyedag. Samisho, samisho. Hey, beautiful. Takana mami. Chabani kwa bushaki bretu te. Je otima oya. Chabani kwa bushaki bretu ta Kondre. So, ciao, man. So, ciao.